moederwerk. Begonnen in begin jaren 20 met de bouw van holders, dus twee takjes. Dus ja, de velmaag, de windmaag, de late versnellingbak. Maar echte motorfiets gebouwd. In de jaren 70 nog 2 en 3 cilinders gebouwd. Maar ze zijn er bekend voor dit model, het goedkope bloedfietsmodel, dit mobiel. Begin jaren 50 mee begonnen en heel lang doorgegaan. Ik weet dat het heel laat is. Het is nog heel laat dus ja. Dit is ook al een lager, hè, want ik had er nog even de spijtframe. Dus dat tank hier onder zadel. Die van begin 50 denk ik. Deze is van? Die 7, ja. En die andere is ook, dat is ook nog een oude denk ik, hè? Ja, dat is ook een oude, ja. Komt direct terug, dat komt uit, Nederland allemaal. Ja, zo te horen, je hebt allemaal België, hè? Ja. Keurig, ja. We zullen maar niet in Vaals beginnen, want dat verrek ik niet aan. En dan kom je in België vandaan? Geel. Bij de blinden. Ja, we hebben een groot blindeninstituut, ja. Dat weet ik, want ik ben er al doorgereden, ja. De blinden nog veel, ja. Zitten er nog veel van die mensen die blind zijn ook? Oh, toch wel. Dus het wordt niet gevorderd voor al die zogenaamde vluchtelingen. Nee. We hebben hier trouwens een heel internationaal gezicht. Want ik heb daar een meneer gezien, die staat op een Noorwegen uit een Engelsman. En dat is iets wat ook heel weinig zit. Ik wil niet zeggen, ik wil niks afdoen aan de motorfiets, maar een Noorman, dat zie je hier niet vaak op het podium. Kunnen we misschien iets doen, jongens? Dan kunnen we daar even nog iets zeggen over de Noorman, of misschien dat we er zelf iets over gaan zeggen. Oh, he's English. He's English. So, Norman is a British man plant. Yeah. What year is it by? 62. 1962. And what was in which town? Swindon. Swindon is Bristol, yeah. And what year is this? 62. 62, yeah. Does the market still exist? Yes? Yes? But it's too low. Oh, I left the big boat. Oh, yeah. Only two, maybe more in somebody's car. So only two, the only thing that you know exists. But it's a lot of container because you never see it anywhere. Very rare and very nice for you to come here with this special one. Yeah. Okay, the Norman out Swindon. And where do you come from? Good for you? Okay. That's the way that we will over that to me. English too. Alright, he is a race version, as I have here as well. Hoi? Ja, kunt er nog maar. Okidoki. Be careful.